van wie ik hou. Vandaag breng ik het vredeslicht naar jou. Wat heb je bij je? Het vredesvuur. Is daar persoonlijk opgehaald? Ja, klopt. Ik mocht de vredeswens voorlezen. De vlag van Nederland bij mij en ik ben vlaggedrager geweest gisteren tijdens de ceremonie in de kerk in Linz. Maar dan sta je op een gegeven moment met alle scouts van alle andere landen sta je daar in een soort carré-achtig iets. En dat is echt wel dat je denkt van, ja daar sta je wel even. En met name toen Oekraïne aan de beurt was, toen was het wel even, dan ga je wel even beseffen bij jezelf van 500-600 kilometer verderop wordt gewoon gevochten. En het vredeslicht, het is niet een magisch iets, maar het geeft aandacht aan vrede en het laat mensen nadenken. En het geeft mensen weer het idee van, oh, er is wel nog een mogelijkheid voor vrede. We gaan hem nu verspreiden naar de mensen die hier zijn. Dank je wel. Alsjeblieft. En dan verspreiden die het weer door naar hun eigen groepen. En volgende week in Utrecht hebben we een manifestatie en wordt het daar door naar andere groepen in Nederland ook nog verspreid. En zo hopen we dat het licht door heel Nederland gaat.